Ja, maar nu, welke hengsten gaat de jury meenemen richting het kampioenschap? Sabine, we zijn reuze nieuwsgierig. Ja, uit rubriek 3 hebben we al 2 hengsten voor het kampioenschap oudere hengsten. De hengsten die op afstammelingen zijn goedgekeurd. Dat zijn Tiede en Auwert. En uit deze groep gaan we ook 2 meenemen, zodat we 4 in dat kampioenschap hebben. De helft van rubriek 2 staat hier. We hebben natuurlijk net ook nog een andere groep gehad. De eerste hengst die we mee willen nemen is Mathies 504. In de vorige groep hadden we ook een hele duurzame hengst die we graag nog een keer willen zien. Johannes 484. Maar er is zoveel kwaliteit in deze baan. En ik denk dat iedereen deze hengsten die ik nog wel een keer wil gaan zien. We willen ook heel graag meenemen Jurre 495. En zijn er nog meer paarden die u wilt zien? Laten we zorgen, mensen. Wie willen we nog meer zien? Oké, vooruit. Nana gaat ook mee. Toppie. En er is vast nog wel ruimte voor nog een hengst in die kampioenskeuring. Nou? Marcus 491. Nou, ga een half uur uitlopen met de kampioenskeuring. Nou, dat maakt niks uit, mensen. We komen best weer aan een eind. Goed, nou, dit was grandioos. We gaan er nog even een feestje van maken. De ronde van eer. Mensen, vond u het mooi? Kom op. Toppie. Mathies, Jurre, Nane, Marcus, Meinte, Jouwe. Super. Nou, dat was top. En onze Daan van V2 is alweer binnengekomen. We gaan even de banden slepen en dan direct door met de volgende rubriek. Even een lekker muziekje, mensen. Houd nu de stemming erin. Ho, Jeroen, wacht even. Mensen, ga nog niet weg hoor, want de keuring gaat gewoon door. Maar het is altijd zo sfeervol als we heel veel van die mobieltjes zien waar het lampje op brandt. U moet gewoon niet meer naar huis bellen vandaag. Gewoon alle energie in dat mobieltje gebruiken voor dit moment.